bakken als een mooie oliebollen heeft. Ja. En dan ga ik hem even proeven. Ja. En dan krijgen we jouw cijfers erop. En we gaan achter heel reducen in. Ja. Er zijn alweer mensen die ben ik, krijgen ze hem zo mooi ontbakken. Ah, ja. Nou, en dan op het einde van de dag, dan kun je mooi een beste oliebollen bakken van reducen. Lijkt je dat leuk? Ja. Ja, wel toch? En wat in je naam? Een brechtje. Het. Brechtje. En wie had deze bak? Wij. Ja. En deze niet? Die ben nooit dezelfde van hetzelfde beslag? Nee. Nee, die ben van Gezo. Deze van Gert Jan? Ja. En deze ben van hem? Ja. Nou, wat mooi. Wanneer dat Ja. gaat maken, gaat dat hek vanmorgen om 8 uur dat hek dat dan maken. Oké. Ja. Ja. En is daar een reden voor? Nou, dat ging net de volgende kwijt. Oké. Dat was een beetje geheim. Dus ik haal dan wat pakjes uit een bepaalde winkel. Ja. En dan ga ik daar zelf nog wat hier nog wat doorheen. Hè. Maar dat houdt natuurlijk Nee, geheim. dat hoef ik niet. Maar is er een reden voor omdat waarom maken ze dat nu van tevoren of zo dan? Ja, dat moet even omheen komen, hè. Oké. Maar als ik net al te volle tegelijk, dat wil ik wel even verklappen, maar dan moet het vet mooi warm. Ja. Dus dat zie je niet hoor, dan krijg je hele uur olieballen, hè. Ja. Ik dan al even goed niet best. Ja, dat maakt ik, want dat jit ik ergens om, jongens, hè? Ja, Dus het is net samen hoor. nee. Dat ga ik wel in elkaar. Ja. En hoe lang bak ze wel? Nou, dat is hier is 8 denk ik. Wouter, Ja, vertel. oliebollen volgens, ja, het is eigenlijk een beetje een geheim recept. Ja, dat doen ze allemaal. Dus. Ja, klopt. Dus het is eigenlijk een traditie van ons om elke oudjesdag oliebollen te bakken hier. Dus ik zou zeggen, taps toe. Leuk. Nou familie Klomp, mooi dat je in ieder geval mooi onze wedstrijd van de bakken van het dorp mooi nog allemaal hoor. Ja. Want we vinden het hartstikke leuk. Kun je wat vertellen hoe je een oliebollen? Ja, ik had van mijn omke geleerd. Ja? Omke leren of saambier. Hij zei altijd, ik moest er een fles bier in gooien, donker bier. En de racine, of als ik wat broekst, dan moest wel in rum. Dus dat hadden we al die tieren, zeg maar. Wat leuk. En wanneer had je een bas? Van de morgen. Van de morgen. En Ja. wanneer ben je mooi begonnen met het beslag en met het bellen en dat soort dingen? Zo om 8 uur, zo'n beetje. Dus dat had je alles dingen. Ja. Dus bliksem dan had wel wat dingen. En had ik nog, dus dat is het geheim had ik wel een beetje in de gaten. Ja. De drank. Ja, Nou, wat hartstikke leuk. Nou, dan zullen wij eens even naar trompetten snijden. ja, dat, Doe ik hem even het mondkapje houden. ja, anders is het wat lastig. Ja, dan is het wat moeilijk hè, dus ziet er mooi uit. Mooi, alle kanten mooi bruin. Een beetje knapperig. En dan gaat het erom, hè? Nou, dit is lekker hè? Ja, net hoor zitten. Dit is een echte kakje. Zullen we eens naar appelslag? Oh? Ja, nee, ik zit hier zo op. Oh, die mag er net op zetten. Ja. Zo, Klaasje, wat leuk dat je het mooi doet. Ja. Toen was er een hele orenvolleybal als uit de oren. Je doet de ogen, Gerrit. Ja. Wat is het geheim? Ik denk net de lijn erin, want dan wordt het te droog. En ik word wat zoeken erdoor. Doe het weer. Ja, dan ben je altijd lekker. Ja. Hey, en wanneer had het beslag maken? Dat het oven niet kon? Van morgen om 8 uur al. Weer op de tijd. Ben ik eerst de mixer nog in mijn bed bij halen, want de mixer hier net. Oké, dus heb ik nog hulp onderhoud in de gaten. Nee, met mij niet mixer. Nee. En wat maakt deze orenbureau tot de winnaar? Nou, dat weet ik niet, maar ze ben vrouw. Nou, dan zullen we daar eens even een stunt van haar. Nou ja, qua vet is het altijd goed natuurlijk. Aan de Ja. boetenkant. Hij is net vet, want hij komt uit de oven bij. Nou, ik denk dat er heel mooi geslagen is van binnen. Hallo, Mette. Hoi. Hoi.
Wie is hier de bakker? Nou, Walmart heeft het. Maar Nee? wij hebben... Ja, Nou, Femke goeiedag. met... Hoi. Deze oliebollen hebben we maken. nou, goeie. Hoi. En we gaan nog appel ding maken. Maar ik maak maar even brood. Ja, wie had ze bak? Nou, we hebben alle jaren al. Alle jaar een beetje. Nee, Famkes. De druivenolie. Die doet het al jaren. Nou, wat gezellig. Ja. Maar het wordt de eerste keer dat we oliebollen bakken. Maar meestal doen we alleen maar die. Oké. Nou Meerte, dan hoor ik daar. Ja, dan mag er een bijblijven. Oh. Wat kun je vertellen hoe je een oliebal? Nou, we hebben een oliebal maken met resin. En die hebben we gewerkt in rum. En daarna hebben we dat in het beslag hier van de oliebal. En dat hebben we riezen litten. En toen ongeveer iets minder dan 4 minuutjes bakt. Ja. Ja, volgens mij Zeg dat die speerreger daar even achter mij, Ellie? Nee. Ja. Dit had je Charles. maar die achter, want achter Jan het White kwam. Ja, mooi door een oliebal bakwedstrijd. Ja. Hey, wat is het geheim van je oliebal? Bak in het boethuis. In het boothuis. Ja. Dat brengt het extra? Ja, dat is de oude nostalgie die de extra smaak van de oliebol brengt. Oké. Hey Jorrit, en wanneer ga je het beslag maken? Dat gaat Marije maken, dus dat was net bij mij wezen. Ja, maar dat ja, wij natuurlijk net Fries, dat is een geheim. Ja, dat kan inderdaad. Ja, dat vertellen we net. En wat is je geheim, wat je een beetje, taljachtje willen, Ja, dat om is, je blijke oliebal? dat is natuurlijk het boethuis, hè? Dat is wel het boothuis, hè? Ja, maar en het boete is natuurlijk wel waar het vee in zit. Want je hebt hier al een paar oren boetes nog, maar daar steekt natuurlijk geen vee. Nee, Nee, ze hebben nee. Chelsea's, dus ja, wie wint het er nog wat blijft krijgen, maar ja. Ja, dat vertellen we net. Nee, dat, Tiet, want die ben net vult. En azes komen nog de krenten erin, de racine, de appel en natuurlijk de sucade. sucade. En dat maakt het heel speciaal. En dit ben gewoon, zeg maar, kelen. Ik zal even zeggen wat ik ervan vind. Ja, dit ben de eerste. Oh ja, als je deze is perfect. Dan. Mooi, nou dan pak ik die erbij. Ja, doe die maar even. Was Als hij nog even stort, wie had nou culinaire hoofd aan verstaan en die moet proeven? Nou, dat gaat wel helemaal, hè. Dat is, Was ik poeienzoeker? nee, ik wilde zelf wel proberen, je had dat mogelijk. Oké, nou dan jou ik nou het plaatje. Deze lees ik wel even niet. Wil je hem alle truien proeven trouwens? Of is de andere de proeven? Niet steeds. Ja, want dat was nou Want mijn... we gaan al de olieballen in. Ja, hoeveel adres? Oh, nou, dat maakt Nou, niks dat uit. doen. Hé Albertine, wat leuk dat wij bij jou in de keukentje mooi, hè? Hé, vertel eens, wanneer gaat het beslag maken? Ah, van de mond. Betie? Nee, we moeten echt naar lekker. Oké. Al mijn moeder stoel of zo? Oké. En dan gaat het mooi op het band zitten. We gaan nog vanmorgen alleen nog maar frituren, jongen. Ah, Maar dit is- dan wordt het vet. Dit is de ouderwetse manier. Ja. Hé, en wat hartstikke een geheim van je ding olieballen? Nou nee, eigenlijk net. Volle bijbloos hier, dat gaat te snel, maar... Oké. Snowball, dat is Ah, nee. Hé, en ben je elke keer rondbakken? Nou ja, eigenlijk net. Dan was ik in Oostenrijk, maar nou ja, dat koe net. Ja, wat dacht het? Je moet eerst maar even... Ja, dan moeten we een oliebollen maken. ja, want we krijgen erop, want je moest mij even omwaaien. Want je was hier van de lekkerste olieballen bakken. Ah, Van, ik hoop het. Je moet nog maar even rollen. ja, nou, dat heb ik zeker gedaan. De bron naturel. Nou, dan pak ik deze. Oké, dat was mooi. Ja, zelf moeten denken. Je mooi wil je maken? Ja, nou, daar vind ik dan niks van aan, jongen. Ik wil ik altijd vieren, hè. Ja, dat is sowieso nummer 1 dit. Nou, ja. Nou, abonneer jongen, ik zal even wat... maar ik vind het wel hartstikke mooi dat je bent de enige die het op het viewer... En zo? Ja, ik leuk. Maar het model is net belangrijk, het is smaak. Het model is net belangrijk. Nee, dat is niet waar. Dat is jij weer. Het gaat om... maar hoe houdt je nou die temperatuur een beetje in de gaten? Ja, net. Gewoon full gas. En als het een beetje zwart bruinig wordt, dan draai je het om.